wat doet hij hier? Ik zie daar helemaal omheen. Zo. Bombs out from the top of your head. Sister, sister, ring the alarm. Hoi, ik ben Jeroen en ik heb een tel op school. Hoi. Nou, daarvoor ben ik hier in Makkum voor de fietsjemen. Servicebeurt. Ja, 9, 8, 7, 6. The storm's coming.